Als je jong en rijk bent, ligt de wereld aan je voeten. En helemaal als je in Rotterdam woont. De Rotterdamse mentaliteit is niet lullen maar poetsen. Dus je moet heel erg hard werken voor die centen. Ik vind mensen die op de bank zitten en niet willen werken, maar wel kunnen werken. En die kunnen van mij het land uit. Ik vind dat diefstal. Een wereld die normaal gesloten blijft, opent zich vandaag. Veel mensen zitten te kijken nu, dus dat misschien wel inspireren dit soort beelden, denk je niet? Succes is een keuze. Dit is het exclusieve leven van succesvolle jonge ondernemers uit steenrijke Rotterdamse families. Heel mooi. Welkom in de club. Hier in de havenstad geldt geen gelul, weinig poespas en handen uit de mouwen. In het Gooi bijvoorbeeld zeggen ze, ik ben rijk en ik heb dit en ik heb dat. En in Rotterdam is het meer, ik heb het goed. Want als je er hard voor werkt, eens op het terras, het is mooi weer. En je hebt trek in een glas champagne, dan neem je gewoon een glas champagne. Of bestaat gewoon een fles champagne. Ik wil er geen papperskindje zijn. Nee, je wil geen papperskindje, maar dan ben je natuurlijk gewoon toch. Hoe je het ook bent of keert. Ja, ik bedoel, jij gaat om de middag, ga je kreeft eten in Zeeland met de vader van je vader. Ja, sorry hoor.